video dan dat je van mij gewend bent. Normaal laat ik leuke ondernemers zien in Zeeland. Of neem ik je mee naar een leuke festival in Zeeland. Of gaan we iets heel erg leuks doen in Zeeland. Dit keer niet. Dit keer blijf ik thuis. Ik heb heel lang getwijfeld of ik deze video zou maken. Maar omdat ik het heel belangrijk vind, heb ik toch besloten hem te maken. Ik heb namelijk slaapapneu. Dat heb ik nog niet zo lang. Althans, het is nog niet zo lang geleden geconstateerd. Ik heb het eigenlijk ontdekt omdat ik met mijn ouders een weekendje naar Gent ging. En ik werd 's ochtends wakker en mijn moeder zei, je moet echt naar de huisarts. En toen dacht ik, hè, wat heb ik gedaan? En toen zei ze, 1, je stopt met ademhalen 's nachts. Dus dan werd het ineens heel stil en dan kwam ik een paar seconden later zo, schoot ik overeind. 2, je snurkt als een malle. Het laatste is natuurlijk echt wel een taboe, zeker onder vrouwen. In ieder geval, dat merk ik. Ook omdat ik er moeite mee heb om dat te zeggen, om te vertellen, ik snurk. Ik ben die maandag direct naar de huisarts gegaan, want ik was eigenlijk wel van geschrokken. Die heeft toen afspraak bij de longarts gemaakt, de longarts gegaan, slaaponderzoek gehad. Het bleek dat ik 23 keer in een uur stopte met ademhalen. 23 keer. Ik had altijd enorm last van mijn nek en mijn schouders. En het kwam omdat ik een soort... En dan was hier alles verkrampt. Krijg je dus te horen dat je slaapapneu hebt. Ik zou een slaapapparaat krijgen met een masker waar ik mee zou gaan slapen. Ik had gehoopt op een beetje, maar dat stadium was ook al lang voorbij. En ineens was het zover en stond hier thuis het bedrijf dat apparaat kon brengen. En dan kreeg ik zo'n ding op mijn neus. En ik raakte in paniek de eerste keer. Het is gewoon wennen. Weet je, je slaapt met een masker op je hoofd. Waar een slang aan zit die gekoppeld zit aan een apparaat. Niet sexy. Mijn man heeft echt de eerste dagen gewoon enorm hard gelachen. En ik ook om mezelf. Het maakt een soort Darth Vader geluid. Hoor je in dat apparaat. Momenteel slaap ik denk ik nu een maand of 4 met het slaapmasker. En ik moet zeggen, het heeft echt mijn leven veranderd. Veel meer energie. Ik ben niet meer zo moe. Ik was altijd moe. Ik wil jullie het apparaat laten zien. Het is geen taboe dat je snurkt. Niet eens een beetje. We mogen gewoon naar buiten gooien dat we snurken. Ook al zijn we vrouw. Ook al denken we dat het ons misschien minder aantrekkelijk maakt als we dat zeggen. Ik ben zoals ik ben en ik heb er nooit anders voor gedaan. Ik ga jullie het apparaat laten zien. Dit is dus mijn reistas. Dit is het hoofdapparaat. Hier zit de aansluiting voor de slang, voor de zuurstof. Dan heb je hier de watertoevoer. Ik doe hier altijd Pablauw in. Anders word ik wakker met een hele droge keel. Dus die gaat er zo in. Dat is dus nog niet alles. Ergste moet nog komen. Dan heb je dus de draad. En je hebt de slang. Waarvan deze kant gaat in het apparaat. Deze kant gaat in je masker op je neus. En dan is dit het masker. Oh, verkeerd om. Dat heb ik dus zo. Ik ga het nu op mijn hoofd zetten en ik vind het echt heel spannend om dit te laten zien. Ik doe het. Dit is dus zoals ik hem op mijn hoofd heb. Er moet dus wel een knot in. Anders, hij zit wel echt heel strak nu hoor trouwens. En dan zit hij dus op je neus. En deze gaat er dus in. Kijk, die klik je erin. En hier komt de lucht uit. Zo slaap ik. Ik laat hem even zien als die helemaal in elkaar zit. Het apparaat is opgezet. Dan ga ik nu mijn masker opdoen. En mezelf aansluiten. Zodra ik ga uitademen door mijn neus, gaat dat ding aan. Let op. Zodra ik hem afdoe, dan hoor je dus die lucht weglopen. En dan komt er geen lucht meer door mijn neus. Nu ik gewoon goed slaap, echt ontspan, merk ik gewoon het verschil. Niet erg als je snurkt. Maar mocht het nou heel heftig zijn, ja, laat het gewoon even checken. Ik vond het heel heftig, maar nu ik het gedaan heb, denk ik, oké. Ik doe vaak gewoon wat ik voel. En dit voelde ik heel sterk, dat ik dit wil delen. Dankjewel. En tot de volgende video.